Goedenavond, mijn naam is Stefan Parmentier. Ik ben hier aan de KU Leuven, faculteit Rechten en Criminologische Wetenschappen. We hadden net een activiteit met betrekking tot Syrië. En kijk eens wat hier uit de bus is gekomen. Deze mevrouw heeft een kookboek gemaakt. Ze heeft daarnet hapjes voorzien voor een hele groep studenten en externe deelnemers. En het heeft werkelijk fantastisch gesmaakt. Want toen ik zelf probeerde nog een hapje te vinden, was het bijna allemaal op. Dus dat is een goed teken en dat het heel lekker is. Ik heb nog niet veel tijd gehad om het boek te bekijken, maar ik zal dat zo snel mogelijk doen. Waarde mevrouw Lusha. En ja, misschien moet ik toch wel eens proberen om een paar van die hapjes zelf te maken. Ik denk dat mijn echtgenoot ook zeer vereerd zal zijn en zeer tevreden zal zijn als ik dat probeer. Dus hartelijk dank voor uw mooie en heel lekkere aanbieding. En met veel genoegen kijk ik uit naar de inhoud van dit boek. En proficiat nogmaals met het boek in eerste instantie. Dus dank u vrienden. Shukran.